De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: tot u die naar mij luistert, zeg ik, bemint uw vijanden, doet wel aan die u haten, zegent hen die u vervloeken en bidt voor hen die u mishandelen. Als iemand u op de ene wang slaat, keer hem dan ook de andere toe. En als iemand uw bovenkleed van u afneemt, belet hem niet ook uw onderkleed te nemen. Geef aan ieder die u iets vraagt. En als iemand wegneemt wat u toebehoort, eis het niet terug. Zoals gij wilt dat de mensen u behandelen, moet gij ook hen behandelen. Als gij bemint wie u beminnen, wat voor recht op dank hebt gij dan? Ook de zondaars beminnen wie hen liefhebben. Als gij wel doet aan wie u weldaden bewijzen, wat voor recht op dank hebt gij dan? Dat doen de zondaars ook. Als gij leent aan hen van wie ge hoopt terug te krijgen, wat voor recht op dank hebt gij dan? Ook de zondaars lenen aan zondaars, met de bedoeling evenveel terug te krijgen. Nee, bemint uw vijanden, doet goed en leent uit zonder erop te rekenen iets terug te krijgen. Dan zal uw loon groot zijn. Dan zult ge kinderen zijn van de Allerhoogste, die immers ook goed is voor de ondankbaren en slechten. Wees barmachtig, zoals uw Vader barmachtig is. Oordeelt niet, dan zult ge niet geoordeeld worden. Veroordeelt niet, dan zult ge niet veroordeeld worden. Spreekt gij, en gij zult vrijgesproken worden. Geeft, en u zal gegeven worden. Een goede, gestampte, geschudde en overlopende maat zal men u in de schoot storten. De maat die gij gebruikt, zal men ook voor u gebruiken. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste mensen, het evangelie van vandaag is een verdere uitwerking van de zaligsprekingen zoals we die bij Lucas lezen. Wee u rijken, wat je er zal gebeuren als je verzadigd bent van alle materiële zaken, want dan mis je een hele hoop. Dat zegt Jezus voorafgaand aan dit evangelie. En dan gaat het nu verder. Wil je echt gelukkig worden? Wat heb je dan nodig? En de vraag is of mensen wel echt gelukkig zijn. Vaak wonen mensen in een fijn huis en hebben ze te eten en is het goed. En kunnen ze op vakantie, hebben ze een auto, zijn heel veel materiële zaken, contact met de kinderen. Maar wat maakt hun echt gelukkig? En daar gaat het nog veel verder. En als je doorpraat met mensen, blijkt dat geluk vaak ook oppervlakkig is. En dat men eigenlijk hunkert naar een heel ander geluk, naar een diepere vrede. En die wordt verhinderd door wat in de weg staat. En niet zelden is dat juist omdat er vijanden zijn, die niet zozeer een vijand zijn omdat ze jouw leven bedreigen, maar wel jouw geluk, jouw vrede. En Jezus weet dat. En hij zegt, je moet je vijanden niet haten, maar juist je vijanden beminnen. De wraak die in het hart van mensen leeft, omzetten in gebed. Maak van vijanden vrienden. Dan zullen ook landen die elkaar bevechten een natie worden. En niet alleen vergeven, bemin die mensen zelfs. Bemin je vijanden, heb ze lief. Het staat tegenover datgene wat wij in onze wereld zo nodig vinden, dat mensen moeten presteren en ook wij zelf. We zijn wat we kunnen. Daar worden we aan afgemeten. En
of het nou over Olympische sporten gaat, over wat een mens zelf kan presteren. Als mensen memoires schrijven bijvoorbeeld, om te zeggen wat ze allemaal gedaan hebben. Als ze zouden opschrijven wie ze hebben lief gehad, dat zou een heel ander verhaal worden. Die hele competitie brengt ons ook bij een zekere oppositie. Er zijn altijd mensen die dat anders willen of niet willen of anders kunnen. En Jezus wil dat eigenlijk overwinnen door lief te hebben. Het evangelie nodigt ons uit om van vijanden vrienden te maken. Als ik spreek over barmhartigheid bij kinderen, kijken ze je heel verbaasd aan. Barmhartig, dat woord kent men niet meer. Soms vertaal ik het ook met warmhartigheid. En dat is wel begrijpelijk. Als je hart warm wordt van liefde, dan leeft dat hart. Een koud hart leeft niet. Behandel anderen zoals je ook zelf behandeld wilt worden. Vergeef anderen zoals je ook zelf vergeven wordt, zoals we telkens opnieuw bidden in het evangelie. Vergeven wordt iets makkelijker als je besef krijgt van hoeveel jouzelf vergeven is. Hoe vaak dat anderen met jou een nieuw begin hebben gemaakt. Hoe vaak dat God bereid was om jou te vergeven. Iemand, zo las ik in een mooi meditatieboek, droomde daarvan. Ik bevond me op de speelplaats bij de school van mijn jeugd. En voor mij stonden mannen met scherven, die ik op de grond moet uitspreiden, terwijl een flinke menigte toekeek. En ik wist het heel goed. Het waren de scherven van mij, van wat ik had stuk geslagen. Op mijn hurken zittend nam ik de scherven één voor één uit de mand en legde ze voor me neer. Het waren stukjes bruin aardewerk, grote en kleine, vlakke en gekromde. Ze hadden vaak scherpe kanten, zodat ik me soms bezeerde. Vol schaamte, met gebogen en hoogrood hoofd, verdrietig en terneergeslagen, schuldbewust, door anderen bekeken, spreidde ik de scherven uit. Maar plotseling veranderde er iets. De bruine scherven werden tot stralende, rode, gele, blauwe en groene glasscherven. Licht straalde er doorheen. Ik stond op om beter te kunnen zien. En weer werd ik verrast. De scherven vormden een wondermooi geheel, een mozaïek van onvermoeide schoonheid. Ik stond daar vol verbazing en vreugde en raakte maar niet uitgekeken. Het is een droom van iemand uit het mooie boek van Piet van Bremen, een meditatieboek. Een droom waarin blijkt dat dat wat gebroken is, met Gods genade tot een licht kan worden. Een veelkleurig licht. Als je beseft wat jou vergeven is, dat dat ook een bron van genade mag zijn om anderen te vergeven. Laten we daarom met vertrouwen bidden. Barmhartige God, door Jezus hebt ge ons geleerd geen kwaad met kwaad te vergelden. Schenk ons uw geest van vergevingsgezindheid, want de maat waarmee wij meten, zullen wij gemeten worden. En als wij zelf anderen van harte vrijspreken, zullen ook wij bij u vrijspraak vinden. Wil ons daartoe zegenen door Christus onze Heer. Amen.